Nou, je vertreft het. Ik ben in werktenu. Dus het kan nooit mooier. Kom binnen. Dank u wel. Dit is een... waar ik me in geïnteresseerd ben. Dit is een Aero. Dit is een Tsjechische auto. Tsjechische? Ik weet niet wat je samen rijdt. Maar een twaalftaktmotor. Gewoon een beetje een apart ding. Hoe kom je eronder? Ja. Als je soms heel binnen betel je, dan ga je dan een broek, hè? Bij veiling? Nee, hè? Nee, dit had particulier kost van een oud man in Scheveningen. Die vond dat er de oud weer meer in te rijden. Nou, en ik ben een knekje jongen, dus dan doe ik het. Je riet er wel in dus? Nou, ik handel erin, dus ik heb hem weer verkocht. Oh, hij is al even verkocht. Ik heb hem weer verkocht. Als het goed is, dan ga ik hem tongetje weer in de bossen zitten. Nou, daar komt hij, hè? Pas nog een beetje beheer, hè? En als er een vrouw op een fiets is, doe ik het wat beskieren en dan doe ik... Wat een mooi bratterswoord. Ja, prachtig. Doe s'nachts wel dat een jonkje daar verliefd op worden kan. Dit is een jonkje 24 Cadillac. Ja, je hebt wel wat met auto's, of niet? Ja, daar ga ik wel wat mee. Ja. Maar ik woon een beetje met vrouw hier. Ja, hè? Ja, noem het interessant, hè? Ja, nee, ik ben... Want je hebt de auto's hier in het hak, maar wij hebben de vrouw die dan. Nou praten we niet meer over auto. Ik ga één vrouw. En die is voor, hè? Ze jet het eigenlijk, hè? Dit maakt ze maar net jaren. Nou, ze kan mijn grappen en grollen wel. Ben je al lang bij elkaar? Ja, ik ben al een setje bij, maar dit is mijn tweede vrouw. Mijn eerste die is mij ontglipt. Dus dat ken ik. Maar fijn, ik Hoe had... bedoel je dat? Die is overleden. Ja, zie je niet. En ik ken deze wel een setje, hè, dus wij leven hier in harmonie. En zo hard gelukkig ik van haar ouders. En van een ondogense kerel. Ja. Ja? Ben je wel zo'n stiekem voor te rijden? Nou, dat doe ik eigenlijk nooit stiekem, want het is... Ze wil graag mij en stiekem red ik net, want deze had nou al een beetje kabaal. Dus ik kan je net stiekem van hier maar rijden, dat zal net afvallen. Nee, dan komt ze wel even... Dan komt ze even en dan, meestal had ze dan een jaar loon, dan was ze even mij, want ze vindt het wel mooi. Ja. En vond je eerste vrouw het ik leuk? Ja, zeker. Ik had 13 staan, die Chevrolet in de hoeken. Die had ik al meer dan 30 jaar en daar had ik 18 jaar lang rallies mee rijden in het boerenland. En dan ging mijn vrouw die, maar ja, die vond dat prachtig. Dus ja, ik moest eigenlijk een beetje een vergelijkbaar exemplaar weer hebben. En dat had ik eruit. Wat mooi dat je dat Ja, lukt is. mooi jongen, ja. Maar ja, maar dan kom ik eerlijk vooruit. Ik vind het wel leuk.